Er is meer aan de hand rondom de mysterieuze dood van een Nijmeegs echtpaar. De politie doet onderzoek en komt met een verklaring. Het lijkt erop dat het bejaarde echtpaar in Nijmegen dat gisterochtend in hun woning aan de Postweg werd gevonden, toch niet op natuurlijke wijze of door een tragisch ongeval om het leven is gekomen. Inmiddels zijn er enkele ongebruikelijke feiten naar buiten gekomen, heeft de politie een buurtonderzoek gedaan en is er een plaatsdeliktunit geplaatst. Het is de dag na de vondst van de lichamen in een woning aan de Postweg in Nijmegen. De politie heeft een plaatsdeliktunit geplaatst voor de woning en er zijn hekken rondom geplaatst. Er zijn beveiligers aanwezig om mensen op afstand te houden. De meeste buurtbewoners zijn geschrokken van dit drama, maar willen liever niet reageren voor camera. Een enkeling wilde ons wel te woord staan. En deze buurt is super rustig, er gebeurt eigenlijk nooit iets. Dus het is wel gek dat er in één keer zoiets in deze buurt gebeurt. Je hoort mensen ook wel erover praten in de buurt. En het stond natuurlijk gisteren al in het nieuws. Dus ja, het is wel even schrikken, ja. Nu is de boel afgezet, hè, met hekken en doek. De politie is hier. Ja, wat zegt dat u? Heel veel en dat raakt me ook heel erg diep. En ik heb het idee dat ze er heel lang over doen, over het onderzoek. Zo, vanaf gistermiddag is het hier al een gekkenhuis. Achterburen laten aan de Gelderlander weten dat zij midden in de nacht licht zagen branden in de woning. Dat zou best uniek zijn, want normaal was alles betijds al afgesloten. De politie zou deze middag met een verklaring komen. Uiteindelijk kwam deze te laat om nog mee te nemen in onze uitzending. Hou voor het laatste nieuws onze site in de gaten, rn7.nl. Er was heel wat om te doen afgelopen zaterdag. De protestmars van Extinction Rebellion in Nijmegen, die ondanks een verbod van de burgemeester toch werd doorgezet. De politie greep in, maar pas na zo'n 2 uur, toen demonstranten de Oranje Singel blokkeerden. Onacceptabel vinden de Nijmeegse fracties van GroenLinks, Partij voor de Dieren en Partij van de Arbeid. Zij stellen nu schriftelijke vragen aan de gemeenteraad. Nou, demonstreren is natuurlijk een groot recht, vastgelegd in verschillende internationale verdragen. En dat betekent dus ook dat als er wordt gekozen om beperkingen op te leggen bij een protest, dat goede overwegingen onder moeten liggen. En daar hebben we onze vraagtekens bij of hoe dat is gelopen. We komen terug met nog veel meer. De burgemeester had de protestmars in eerste instantie helemaal verboden, maar liet het uiteindelijk toe onder de voorwaarde dat de demonstranten in het Kronenburgerpark zouden blijven. En daarbij vragen wij ons af, ja, was het nodig, was het noodzakelijk en proportioneel om nu al te zeggen, jullie moeten op het Kronenburgerpark blijven. Dat er uiteindelijk arrestaties plaatsvonden, wordt nog begrepen, maar de partijen blijven toch met vraagtekens achter. Kijk, het recht om te demonstreren is een groot recht. Tegelijkertijd is het niet onbegrensd. Dus dat betekent dat er ingegrepen mag worden wanneer er ernstige hinder of gevaar voor omstanders is. Tegelijkertijd is er al in de Tweede Walstraat, in een rustige straat, ervoor gekozen om de mars te ontbinden en de mensen die achterbleven te arresteren. Wij vinden dat vergaan en we hebben onze vraagtekens bij wat de overwegingen daartoe zijn geweest. Want wij vinden dat als de vraag is hoe proportioneel of noodzakelijk is deze maatregel, dan vinden wij dat het, of dan vragen wij ons af in hoeverre hier echt sprake was van noodzakelijkheid en of dat dan wel proportioneel gehandeld is. De drie fracties vragen de burgemeester onder meer of hij bereid is in gesprek te gaan met de Nijmeegse activisten en Amnesty International om het demonstratierecht in Nijmegen in lijn te brengen met de mensenrechten. Nou, wij hopen gewoon dat er hiermee echt weer even aandacht wordt gevestigd op hoe gaan wij om met het faciliteren van demonstraties. Zeker in tijden van grote maatschappelijke onrust is het gewoon belangrijk dat mensen zich daarover kunnen uiten, dat mensen daarover de straat op kunnen gaan. We hebben daar verdragen over die ons voorschrijven hoe we daarmee om moeten gaan. En ik denk dat het goed zou zijn als de gemeente, de portefeuillehouder, in gesprek zou gaan met activisten, met bijvoorbeeld een Amnesty International, om echt ook te kijken van oké, klopt ons beleid eigenlijk wel met hoe dat zou moeten zijn? Rijkswaterstaat gaat de komende tijd onderhoudswerkzaamheden uitvoeren aan de sluis bij Weurt. Het westelijke deel van de sluis is hierdoor tussen eind januari en begin augustus meerdere keren afgesloten voor scheepvaart.
Het gaat hier om te beginnen om de data 31 januari, 6 februari, 27 februari, 2 april en 30 april. De sluis is dan afgesloten van 's ochtends vroeg tot het einde van de middag. De VVD in Nijmegen heeft berekend dat er de komende 3 jaar circa 1100 parkeerplaatsen gaan verdwijnen voor bezoekers in en nabij het centrum van de stad. Daarvan gaan zo'n 650 parkeerplaatsen definitief weg. De VVD maakt zich grote zorgen omdat de binnenstad de grootste werklocatie van Nijmegen is, waar veel mensen voor hun inkomen van afhankelijk zijn. Deze week heeft de VVD-fractie in de gemeenteraad een groot aantal schriftelijke vragen ingediend bij het college van BMW. Het verdwijnen van zoveel parkeerplaatsen leidt volgens de VVD mogelijk tot nog meer leegstand in het centrum. Ook de kwaliteit van het aanbod in de binnenstad staat hierdoor verder onder druk. Waterschap Rivierenland houdt rekening met een vijfde hoogwatergolf op de grote rivieren aan het einde van deze maand. Het water komt niet zo hoog te staan als tijdens de laatste twee pieken, maar er is wel opnieuw sprake van een verhoogde waterstand. Kwelwater in de polders zal weer toenemen en water dat in de kelders en kruipruimtes is ontstaan, gaat nog niet verdwijnen. Aldus het waterschap dinsdag. Ook Rijkswaterstaat voorziet dat het water in de Rijn, Waal, Lek en IJssel vanaf zaterdag weer gaat stijgen. Dan gaat ook de afvoer van de Maas weer omhoog. Of het de helft kleiner kon. Kunstenaar Leonard van Münster kon bijna niet geloven wat hij las. Een verzoek van de gemeente Nijmegen om de bel te zetten in zijn eigen kunstwerk. Een kunstwerk van een boerderijtje dat niet wil wijken voor water moet nu toch weg. Toegegeven, het was als tijdelijk bedoeld, weet ook de kunstenaar. Nu er na 6 jaar op de plek van het kunstwerk huizen gebouwd gaan worden, heeft de gemeente een dierenweidje in de buurt aangeboden als nieuwe plek. Maar dat vindt de kunstenaar een slecht idee. Bij zo'n kinderboerderij, ja, dan wordt het een soort speeltoestel voor geitjes. Kunst moet wel vaker weg. Zo verkaste een lichtblauw kunstwerk in het centrum van de stad naar Nijmegen-Zuid. Het geliefde kunstwerk Het Gezicht van Nijmegen dreigde ook naar een andere plek te moeten, maar dat werd door fel protest voorkomen. Het vertelt echt de geschiedenis van de plek. Als we het daar weghalen, dan halen we ook een klein beetje geschiedenis weg. Er wordt wel heel vaak te makkelijk omgegaan met werk in de openbare ruimte. Als je het verplaatst en uit zijn context haalt, dan verliest het ook aan betekenis. Zo voelt het ook voor de maker van het boerderijtje. Een replica van een boerderijtje dat er ooit stond, voordat er een nevengeul van de Waal voor in de plaats kwam. Daarbij is de kunstenaar ook verontwaardigd over het verzoek om zijn werk te halveren, omdat het in de huidige staat te groot is voor het dierenweidje. Want zeg kunstenaar, zou je dat schilderij blauw kunnen maken? Want dan past het bij onze bank die ook blauw is. En zou je er ook nog een stukje van af kunnen knippen? Want dan past het in onze wissellijst die we nog hebben staan. Hè? Wethouder Noël Vergunst wil geen vragen voor de camera beantwoorden, maar laat via een woordvoerder weten dat ze er helaas niet uitgekomen zijn met de kunstenaar en dat het mini-boerderijtje voor 19 januari weg moet zijn. En dan kijken we even naar de berichten die binnen onze regio op de sociale media zijn geplaatst. Studentenmagazine Fox meldt dat er medewerkers van de beta-faculteit pal achter hun schoonmakers gaan staan. Meer dan 500 onderzoekers, docenten en andere gebruikers van het Huygensgebouw ondertekenen een brief waarin ze hun zorgen uitspreken. Vorige week werd bekend dat schoonmakers van dit gebouw een petitie zijn gestart omdat ze ontevreden zijn over hun arbeidsomstandigheden. Handhaving over Betuwe laat via Facebook weten dat zij vandaag zijn begonnen met het verwijderen van fietsen op de treinstations van Elst en Zetten-Andelst. Het gaat hierbij om fietsen die al een langere tijd staan en eerder een waarschuwingsbriefje aan het stuur kregen. Mocht je je fiets kwijt zijn, dan kan het dus zijn dat de handhavers deze hebben meegenomen. Bel hiervoor telefoonnummer 140481. En het ministerie van Justitie en Veiligheid doet op Instagram een oproep aan mensen die zich geregeld in de buurt van de Nederlandse grens bevinden, bijvoorbeeld voor werk of omdat je er woont. Ze melden dat zij mogelijk geen NL Alert ontvangen wanneer deze zou worden verzonden, doordat hun telefoon mogelijk verbindt met een zendmast van een buurland. Om te zorgen dat je een eventuele NL Alert toch altijd ontvangt, wordt het aangeraden om de NL Alert app te downloaden. Het was vandaag een rustige dag wat het weer betreft. De gevreesde sneeuwbom bleef geheel uit. Code geel wegens gladheid werd al bijtijds ingetrokken en verder verliep de dag grijs en droog. Wel bleef het koud met temperaturen rond het vriespunt en ook komende nacht krijgen we weer 4 graden vorst. Morgen wordt het eigenlijk alleen maar beter. De dag start zonnig en het kwik loopt vervolgens op tot zo'n 3 graden in de plus. Ook vrijdag verloopt het
Ook vrijdag verloopt vrij zonnig en relatief droog. Alleen in de vroege ochtend kan er plaatselijk nog een kleine sneeuwbui vallen. Vanaf het einde van het weekend wordt er een weersomslag in gang gezet naar een zachter en wisselvalliger weerbeeld. Tot zover het RN7 regio-nieuws van woensdag 17 januari. Kijk voor het laatste nieuws altijd op rn7.nl en natuurlijk op onze socials. Morgen zijn we weer terug en dan zie je onder meer de kick-off van het regioprogramma rondom de viering van 80 jaar vrijheid, die afgelopen namiddag in het Vrijheidsmuseum plaatsvond. Graag tot dan!